Hartelijk welkom bij Sport Arena, waar wij vooruit schouwen naar de wedstrijden van de Limburgse clubs in het betaald voetbal. Want de competitie, het einde nadert en het wordt steeds spannender. Ook voor Rode JC, dat op een fantastische 8e plek staat, die recht geeft op de play-offs. En wat is er dan mooier dan om zondag om 12:30 in eigen huis PSV te ontvangen? Roda tegen PSV, waarbij een goed resultaat van groot belang is. Plaatsing voor de play-offs komt dan namelijk heel dichtbij. En dat wil Ruud Vormer halen met Roda. Komend seizoen speelt hij immers voor Feyenoord. Ja, ik heb er heel veel zin in. Maar eerst met Roda wil ik play-offs halen. En dan is het voor mij eigenlijk goed afgelopen bij Roda. En dan begint Feyenoord en daar heb ik super veel zin in. Nog 3 wedstrijden heeft Roda voor de boeg waarin het zich eigenlijk geen misstappen kan veroorloven. De tegenstanders die wachten zijn behoorlijk lastig. Ja, we krijgen PSV nog thuis. En RKC krijgen we nog. Dus het wordt heel lastig, maar we moeten er wel voor gaan. RKC toch een directe concurrent geworden. Ja, zeker weten. Die doen het hartstikke goed. Dus die wedstrijd moeten wij zeker winnen. En dan volgt nog de laatste wedstrijd thuis tegen Utrecht. Mocht Roda inderdaad de play-offs halen, blijft de vraag of het team ook sterk genoeg is om Europa in te gaan. Weet ik niet. Kijk, dat wordt heel lastig, denk ik. Daar ben ik heel eerlijk in. Maar als je het al haalt, dat is toch super voor Roda, voor de supporters, voor iedereen die bij Roda werkt. En je weet maar nooit hè, wat kan gebeuren in Europa. Het zijn jouw laatste loodjes hier. Als jij nou straks aan jouw kinderen gaat vertellen over Roda, wat vertel je dan? Dat ik een super tijd heb gehad hier, met hele leuke mensen om me heen. En dat ik 4 jaar lekker gevoetbald heb. En dat ik daarna naar Rotterdam ben gegaan. Het is natuurlijk voor jou een totaal andere omgeving als waar je vandaan komt, dat Limburg. Hoe heb jij Limburg ervaren? Heel gemoedelijk. Ik heb het heel relaxed gehad hier. Helemaal in Borren, waar ik woon. Dus het super relaxed. En straks gaan we naar het drukken. Dat ga ik ook wel weer aan moeten wennen, denk ik, in het begin. Maar Limburg, heerlijk om te wonen. Gevraagd naar zijn hoogtepunt bij Roda komt als antwoord de play-offs om lijfsbehoud 3 jaar geleden. En uit bij Feyenoord, dat we daar hadden gewonnen met 2-3. Ja, dat vergeet je nooit meer. Dat was een cruciale. Ja, dat was ongelooflijk dat we daar hadden gewonnen. En dat we er nog in zijn gebleven. Ja. En dan maken we weer het bruggetje van Kerkrade naar Venlo. Want ook VVV heeft een thuiswedstrijd zaterdagavond tegen ADO Den Haag. Officieel hebben ze nog een paar puntjes nodig om echt de play-offs voor degradatie te bereiken. Om niet rechtstreeks te degraderen. Maar eigenlijk kun je zeggen, zijn deze wedstrijden er vooral om zich warm te spelen voor die play-offs. Net geen verrassing in Alkmaar, wel een goede sfeer op het trainingsveld. Onder meer rond de kuiten van Michael Timisela. Daar is iets mee. Kijk zelf maar even, de jongens vinden het leuk om naar te kijken. Waarom? Ik weet niet, je moet aan Jeffries vragen. Ja, Leuke Bessie was bezig over jouw kuiten. Ik moest jouw kuiten filmen. Wat is er zo speciaal aan die kuiten? Ik ben een beetje geïmponeerd van mijn kuiten, omdat hij een beetje van die vrouwenkuitjes heeft. Dan raak ik een beetje geïmponeerd van mijn kuiten, denk ik. Ik weet niet wat het is. Goed, tot zover het kuitverhaal. Timisela kent een wisselend seizoen. Onder de boek verloor hij zijn basisplaats. Onder Lokhoff is hij een vaste keus. Het is een moeilijk seizoen. Het is moeilijk om daarin goed als verdediger ook goed uit de verf te komen. Maar sinds de trainer is gekomen heb ik wel wat meer vertrouwen. En dan gaat het wel wat lekkerder. Ja. Hij gaf aan weg te willen bij VVV, maar er gaan geruchten dat hij toch wil blijven. Mijn zaakwaarnemer is met VVV in gesprek en ik kan alle kanten op gaan. Timisela houdt dus alle opties open. Dat geldt ook voor de man in vorm. Jannik Wildschut is met afstand de meest gewilde VVV'er. Knokte zich in de basis en bleek een enorm talent. Na de winterstop ben ik wel belangrijk geweest voor het team. En ik denk dat ik wel blij mag zijn met het aantal minuten dat ik heb gemaakt in mijn debuutseizoen in de Eredivisie. En het kan nog beter. Ik heb 2 terugvallen gekregen en daar ben ik nu weer bovenop aan het komen op de tweede. En dat hoort denk ik ook bij de leeftijd. Ik kom net kijken en ik heb wel hopen dat het goed komt ook met het einde van de competitie. Hij heeft nog een doorlopend contract, maar de clubs lijken in de rij te staan om de aanvaller weg te kapen in Venlo. Nou ja, ik weet niet, in voetbal weet je het nooit, maar ik heb een contract voor nog 3 jaar als het goed is. En ik heb het hier naar mijn zin en ik hoef niet per se weg. Hier heb ik de garantie dat ik speel. En met de trainer ook, die heeft veel vertrouwen in me en dat heb ik wel nodig. Dus ik zou niet eens raar van opkijken als ik gewoon in de volgende jaar nog speel. De play-offs komen eraan.
Wildschut weet hoe spannend die kunnen zijn. Vorig jaar verloor hij met Zwolle in de finale van zijn huidige club VVV. Ja, zeker. Vorig jaar hebben we het gelukkig van mij daar nu net niet gehaald. Maar het zijn weer wedstrijden op zich. Wij hebben alles te verliezen en hun hebben alles te winnen. Dus het zijn wedstrijden op zich waar heel veel strijd wordt geleverd. Maar ik denk gewoon dat we met het materiaal qua spelers dat wij hebben, dat we gewoon in onze stand verplicht zijn om erin te blijven. En dan van de Eredivisie naar de Jupiler League, waar we toch weer starten met MVV. Want MVV is Fortuna weer voorbij. En de hoogst genoteerde is het eerste aan de beurt bij ons in de sportarena. MVV, ja, het won vorige week, maar het heeft nog niet alles in eigen hand wat betreft het behalen van de play-offs. Daarvoor is het afhankelijk van Fortuna en van Dordrecht. Heel veel bespiegelingen, dus tijd voor een praatje met coach René Trost. Het doel van MVV is duidelijk, de play-offs halen. En dat wordt een klus van mitsen en maren. Zelf moet MVV winnen in Os, maar dan nog is het afhankelijk van Fortuna dat tegen Go Ahead speelt. Dat is ook zo. Kijk, het mooiste scenario voor mij zou gewoon zijn dat ze het allebei houdt. Dat Dordrecht misschien gaat liggen. En dat Fortuna winnen, dat veel winnen. Dat zou ik gewoon het mooiste scenario vinden. Ik denk dat voor alle twee wel verdienen. En alleen ja goed, die kans is niet groot dat ze het alle twee houdt. Maar nogmaals, Dordrecht moet ook maar iets van Helmond Sport gaat halen. En als ze er niet winnen, dan is wel een grote kans dat ze het alle twee kunnen halen. Maar dat is wel van elkaar afhankelijk. Dat is het mooie eraan. Elke ploeg moet gewoon winnen. En dan moesten we maar zien wat schip strandt. Dat is het nadeel als net noem boete die plaatsje 8 en 9 veld. Kijk, Go Ahead en Dordrecht gaat meer marge. Veel moeten gewoon alle twee winnen en hopen dat ergens anders gaat liggen blijven. Billenknijpen dus. Eerste vereiste is winnen in Os en dat is al moeilijk genoeg. Het is aan ons natuurlijk om het niveau te houden wat ze tegen Cambuur houdt. Dan moet het te doen zijn. Ik bedoel, dat is toch niet voor niks. Volgens mij gaat het voor 13 punten meer dan hun. Dus ik denk als ze gewoon een goede partij kunnen neerleggen, als ze goed die ding kunnen doen, dan moet de kwaliteit de doorslag kunnen geven. Dat denk ik wel. Maar dan ben je nog afhankelijk van de anderen. Het kan een wereld van verschil maken, wel of niet de play-offs halen. Deels kan MVV de hand in eigen boezem steken. Ik kan zo 8 tot 10 punten opnemen die vergunnen. Eigenlijk al binnen in de knip houden of we moeten hebben. En we hebben ze niet gehaald. En dat is jammer, maar dat is inherent aan de situatie waar ze zitten. Dat is gewoon een stuk kwaliteit en volwassenheid wat ze als team nog mist. Het feit dat ze die potentie hebben gehad om die punten te pakken, dat geeft me wel vertrouwen voor de toekomst. En nogmaals, het zou mooi zijn als ze het alsnog halen, dan hebben ze het gewoon een stekentje door, denk ik. En van MVV gaan we naar Fortuna, dat vorige week in een spectaculaire wedstrijd met 4-3 verloor van Eindhoven. Geen schande, maar wel jammer omdat dit net voor de play-offs de puntjes waren die ze hard nodig hadden. Het zit er nog steeds in, daarvoor moet thuis gewonnen worden van Go Ahead Eagles, maar is men nog afhankelijk van anderen. Oftewel, tijd hier ook voor een gesprek met de trainer, Tini Ruijs. Tja, trainer, zeg het maar. Het kan nog alle kanten op. Ja, voor ons is het duidelijk. Wij hoeven maar één resultaat te halen en dat is winnen. Gelijkspel hebben we ook niks, dus we moeten voor 3 punten gaan. En dan ben je nog niet zeker? Nee, dan ben je nog afhankelijk van Dordrecht en MVV. Go Ahead is ook een directe concurrent. Nogmaals, die gaan we voorbij al als we winnen. Dan stijgen we sowieso naar de 10e. En dan moeten we nog 1 plaats stijgen naar de 9e. En dat wordt afhankelijk van MVV of Dordrecht. Spanning dus. En spanning is wat heel lang ontbrak bij Fortuna. Gisteren kreeg ik een stand van de tweede helft van de competitie. Daarin staan wij met Fortuna Sittard derde. Dus we hebben enorme stappen gemaakt. En dat we nu nog meedoen om de na-competitie is natuurlijk een compliment voor iedereen binnen Fortuna Sittard. Ook voor jezelf? Ook voor mezelf, spelers, supporters, iedereen. Feit is dat er een klik is in de spelersgroep. En de aanpak van Ruijs, die werkt blijkbaar. We hebben verdedigend even de puntjes op de i gezet, want we hadden echt veel te veel doelpunten tegen. Ongeveer 2 per wedstrijd. Dat is nu iets meer dan 1 per wedstrijd geworden. En het scoren van doelpunten, ongeveer 2 per wedstrijd, hebben we gehandhaafd. Daar zit hem eigenlijk de winst. Er zijn duidelijke afspraken en er zijn er nog wat nieuwe mensen bijgekomen. Suat Oesta, Fazana en Schreurs. En andere jongens zijn ook opgebloeid. Ramon Voren, Johan de Boer,
Schrooien, een jonge linksback die erin is gekomen door de blessure van Sjaakisson. Dus er is nogal wel wat veranderd in het elftal. Het geheel moet leiden naar een plek in de play-offs. Ruijs gaf eerder al aan onder voorwaarden door te willen gaan bij Fortuna. Hoe zit het daarmee? Het gaat allemaal vrij moeizaam. De nieuwe algemeen directeur kreeg ik de mededeling dat het spelersbudget terug moet. Ja, dan denk ik als club zijnde zou je nu moeten doorpakken. Maar nogmaals, als geld er niet is, kan je het ook niet uitgeven. Daar heeft hij dan wel weer gelijk in. Ik hoop verder dat hij commercieel wat kan betekenen. Voetbaltechnisch moet hij aan de mensen overlaten die ervoor zijn. Daar bemoeit hij zich wat mij betreft ook te veel mee. Zo zijn er nogal wat zaken waar ik erg ontevreden over ben. Dus ik sta er op het moment heel slecht in. Dit waren de voorbeschouwingen. Heel veel succes aan de Limburgse clubs. Aanstaande zaterdag in de reguliere sportarena schuift hier de trainer van VC Weert, Fred Hermans, met de speelster Desiree Nouwen aan deze tafel aan. Verder hebben we de coach van Rode JC, Harm van Veldhoven. En we gaan het hebben over de toptoernooien van VVV. Graag tot zaterdag. Bedankt voor het kijken en hoi!